Wie zus doet? Ja, ik ga werken bij een danszaal. Ik denk gewoon lekker met de fiets. Weet je of hier is het is? Hier is het. Ja. Wat is dat dan? Ja, die danszaal, hier is het. Is dat hier? Nee, hier is het niet. Oh, waar is hier is het wel dan? Volgens mij is hier is het hier achter. Maar als hier is het die achter is, houden ze hier is het beter hier achter is het genoeg. Ja, maar ik heb eens naar de gevel gekeken. En als ik dat eens bekijk, is het meer, hier is het ooit geweest. Ja, ik heb er ook mijn bedenkingen bij, maar ik weet wel, als we nou hier is het willen, moeten we hier af. Ja, daar gaan we het metmaken, want er zijn een paar mensen die hebben een blind date. Veel spaas. Oh, sorry, wat niet de bedoeling om ik na te maken, maar moet dat het zo nat? Oh. Dat wil nog niet zeggen dat Ruben een paraplu moet uitschudden. Sorry, hè. Nogmaals sorry. Laat het maar meegeven aan vriend, hè. Op die plaats. Ja, is al goed. Zeg, Dick, is het weer goed? Dacht wel. De tomtom zei, hier, dus. Juffrouw, kijk hier mij zeggen of die danszaal hier is het is. Dat klopt. Hier is het. Ah, gelukkig. Ja, even moeten zoeken. En hier komt hier dansen. Oh, en we zijn hier met een speciaal missie. Oh, en dat betekent? Dat ze waar. Dat zult je dadelijk nog wel zien. Ja. Ja, ik ken ik dat voor een jentje. Oh, doe me maar een piepje. Piepje. Nee, oh, René. Nee, doe niet maar een 7 up. 7 up. Ik ben de Bob. En de wet, als ik riep, dan drink ik niet. En ook voor een speciaal missie wil ik toch gerne een klein beetje nuchter blijven. Ja, dat is goed. Maar trek toe die stoute schoen eens aan. En kijk eens om dich heen of eindelijk dik wil dansen. Misschien daar, in de hoek. Misschien kan je het proberen. Die blind niet meer rijden, die is toch nog niet hier. Probeer die eens dan. Dat moerblunken, zeg maar. Rustig aan, jong, rustig aan. Ah, hè? Zeg, Jaren, moet je me toch eens vertellen. Wat is een missie en hoe moet hij zijn stoute schoen aandoen? Zijn die niet goed genoeg of zo? Wauw, dat van die schoen, dat is een gezegd ding. Ken je dat niet? En dat van die missie, hè? Dat zou ik je gaan vertellen. Maar daar wacht je nog even met. Maar, doet je toch iets stort, hè? Kent je ondertussen misschien even zien met de jong dansen? Teken, kom jong. Kom gewoon. Waarom niet? Sorry juffrouw, ik ben niet zo'n goede danser, geloof ik. Zeg maar, Truus, zou wel in de schoen liggen, niet stoot genoeg. Wat kun ze toch in godsnaam hier doen als ze niet kan dansen? Ja, ik ben met Tony voor de missie. Dan kom je zeker collecteren, dat doen ze voor de missie. Allee. Die niet zo goed, geloof ik. Oh. Nee, ik ga nog eens kijken naar dat foto. Zus, hoe gaat wat daar bleek? Nee, zo'n verlapje heb ik hier niet gezien. Weer wacht je nog even af, hè? Misschien kan ze ondertussen nog een welsje riskeren. Ha, wat zit maar leuk. Dat foto is naad omdat ze bij mij in de jassentas heeft gezet. En die was naad. Hoort toch niet zo goed op die tenen getrokken, jong. Dat komt aan gewoon een keer. Weet je wat? Ik ga toch dat meisje ons vragen doen. Dat muurblindje daar. Oh, maar kom. Kom maar. Juffrouw dansen? Please. Allee. Wat een ingebeelde trut. Vond je het gek? Die had toch ook gaat zien stunten, een chassis. Die kijkt wel uit. Niet meer sterk, het is volgens mij alleen maar oog voor de telefoon. Maar jong, doe dans natuurlijk geweldig, hè? Dus wat laat ik? Ho. Ik wacht mijn kans rustig af, tegen. Ja. Ik ben nog geweest, maar was niet.
En dames, ook naar verloren. Nee, wie komt ze erbij? Zeg, ik ga even zo'n bezinning, een beetje ophouden, vader. Wacht even, ik ga met je met. Ja, kom. Teken, kom terug. Oh, ik heb het maar gedaan. Denkst u dat die vrouw hier zit? Wil weer ook voor hier zijn? Oh. Oh, tuurlijk heb ik die gezien, tuurlijk heb ik die gezien. Ik hoop dat die waar die zijn voor te dansen. Ik heb er geen zin in. Och man, dat trut. Och, het gaat met de telefoon te spelen. Och, maar die vrouw, zou dat een van die zijn over voor hier zijn? Ja, ze worden zo vlot naar de wc. Ik heb ze weer niet goed kunnen bekijken. Weet ik niet. Toen heb ze die foto toch op de telefoon staan, hè? Nou, wacht. Even zoeken. Die links, dat is het voor. Die is het volgens mij. Wacht eens even. Dag meisjes, kom gaan lekker dansen. Nee, Sjaake. Kijk, goed uitgehoord. Wij zijn ook niet om te schaken. Wie meent ze schaken? Kom van een bordspel spelen, het wordt steeds interessanter. Nee, zo, dat is een woordgrapje. Kijk, de kent ze schaken op een bord, dat is zo van die putjes. Maar de kent zo een dame schaken. Dat betekent ze eerst veroveren, weet je wel. En dan nog het hele snummen. Dat is het. Gelukkig klaar. Ik dacht dat we hier waren voor een blind date. Laat me die foto's nog eens kijken. Ja, die. Ik weet het niet. Weet ze wat? Voor ons is zo half te dansen. Volgens doe eens een leuk pleitje aan. Hop, momentje. Ik ga het eerst even proberen dat je dat telefoonblunkje. Momentje. Succes ermee, jong. Kijk me tussen die andere vrouw het schoot. Oeh, jonge dame. Kijk, daar kreeg ze nog niet eens oogcontact met. Hey, misschien is ze wat blind. Net zoals een blind date. Een woordgrapje van ik. Shoot niet echt op met dat blind date, hè. Nee. Die laat heeft eigenlijk afgesproken. Ja, half 10. Het is al kwart voor 10. We waren misschien veel te laat hier. Misschien is die al weg. Dag meisjes. Mag ik me voorstellen? Ik ben tijd en dat is Toon. Ja, we zijn hier voor een blind date. Maar ja, we waren het laat hier, de tom mooi niet dag. Ja, hoi, ik ben Roos. Dag. Ja, en we komen gezellig dansen. Dit is mijn vriendin Els. Dag. Ja, nee, blind date hebben we weer niet nodig, want die zijn leuke mannen genoeg. Ja, dat klopt. Hey, Toon, kom eens even kijken. Dat is Roos Hoi. en dat is Els. Aangenaam. Hallo. Die zijn hier voor te dansen. Gaan we eens een pleitje aanvragen bij de DJ. Regel ik. Ik ben zo terug. Wacht even. Wil je tussen gaan drinken, meisjes? Ja, doe ik mee pilsje. En tegen Els. Ik doe een flesje 7-Up. 7-Up drink ik ook altijd, ja. Dat is dan niet in de alcohol drinken. Nee, een echte blind date wordt het eigenlijk niet. Hou je een foto van haar? Ja, we hebben haar nog niet gezien. Dus, Ik wacht te laat. Wacht, we daar voor die foto kijken. Nee. Het is die blind date. Ja, nee, dat is het aan. Maar ja, we doen het helemaal met. Die Roos, die ik wel gaat. Als die daar een koetje dan is met de chef, dan moet het easy. Kom op. Hop, zet ik op die plaats. Kom op. Hop, weg. Ja. Roos, mag ik de volgende dansen van dit? dacht het niet, het is voor mij. Je hebt net met Els gedanst en nu nog met Roos. Nee, dat beslis ik nog helemaal zelf. De man daarachter, dat kan heel goed dansen. Ja, maar mag ik dan nog de volgende dansen met dit? Misschien
ik heb een gezellige bruidje houden. Dansen lukt toch niet, denk ik. Nou, licht. Dag juffrouw. Dag meneer. Gezellig is. Nou nee. Misschien kunnen we samen dansen, kunnen toch gezellig werden voor dich. Zo ze denken. Ja. Nee, in mijn oven is al verzout. Ik gewoon even. Ik zou nog even wachten, want het regenboete. Dat maakt niks uit. Ik heb een jas. Over 5 minuten komt de bus, dat haal ik nog net. Misschien kan ik die brengen met mijn paraplu, dan wees je niet zo na. Het gebied in de paraplu. Hé, hoe is dat? Hé, Wat is dat dan? Wat ik ga doen? Ja. Ik gewoon even. Waarom? Waarom? Ja. Ik nog naar stoep in de blind date te wachten. Die met zijn vriend komt. Nee, mevrouw pakt zich toch de eerste de beste route en geeft lekker weg. Ja, maar... De volgende keer zet ik naar een ander slachtoffer. meidje, kijk me eens aan. Doe best mijn blind date. Net zo na de verlepjes op de foto. Vind je het gek? Kijk eens de boete, daar regent het. Ja. Ja, kan zijn, hè? Zeg, ik dacht dat het mijn blind date was. Althans, zo liet ze me merken. Ik heb het toch gezegd. Maar misschien had mevrouw er wat wettelijke tijd. Ik vind het wel goed met dich. Ik ga even in een café. Even staan. Ja, even staan in een ander café. Echt? Tijd. Roos zei dat het toch een leuke Ja, kijken ja. werd die we hier op in de straat. Ja. Daar gaan we nog even kijken, dat snap ze wel. Hè? Ja, dat ben ik ook. Doe, amuseert zich nog tussen wel met die blind date. Nu ze het zes, daar steeds ze. Net zoveel vriendje als u op de foto. Dat Hij heeft me toch lelijk op van teken. En dat weer een blind date. Meid, heb je zo geen zin om met me mee te gaan naar een café? Paraplu is groot genoeg, gaat doen. Nee, Plus, nee, weer zitten we weg. plus. Ach, alleen dan, hè. Oh. Ja, maar het kind nog niet achterlaten. Nee, dat geeft niet. Dat heb Nee, je nee. niks toch ook gedaan? Nee, ik wil even. Ja. Dag. Oh, nu heb ik geen blind date, maar een speed date. En dat is gat gedaan, hè. Ik heb er in ieder geval doos van gekregen van al dat gedans en gewerkt hoor. Ik denk hier ook, we hebben nu 20 minuten pauze. Tot zo.